moment is Kaldentij niet in de buurt. Er moet nog wat heel wat vreemds gebeuren. Wil Gabi Middenboos een titel van Luik van Roncourt niet gaan prolongeren. En dan heeft Nederland een tweede wereldtitel in dit wielertoernooi behaald. U weet het, Katie van Oosterhagen zorgde voor de eerste gouden plak. Gabi Middenboos is bezig om de tweede binnen te brengen. Als we dat zo constateren, dan moeten we natuurlijk ook nog een eresaluut brengen. Zeker een eresaluut brengen aan Bruno Walraven, de gangmaker die Middenboos ook kundig vanuit tweede naar eerste positie looste. En vanaf dat moment zijn poulain voortdurend de ruimte heeft gegeven, zodat er op geen enkele manier moeilijkheden voor Middenboos konden ontstaan, behalve dan die 2-3 aanvallen van Kaldentij, die nu van achter een aanval van Potwest te verduren krijgt. En dat gaat dan om zilver en brons. De tweede plaats is nu in het gedang. En dat geeft nog voor de zeer vele Italianen die er vanavond naar de wielerbaan zijn gekomen toch een hoop sensatie te zien. Want nu gaat Potwest natuurlijk Kaldentij ook nog in de richting van Middenboos jagen. Bruno Walraven zal er nog eventjes aan moeten trekken om die twee buiten bereik te houden. Het kan haast niet meer, want als Middenboos nu over de streep komt, dan is er nog maar 1 ronde te gaan. En dan krijgen we nog een eindsprint, maar dan ook een serieuze eindsprint tussen Kaldentij en Potwest, die daar bijna zijn over de baan gaan. Het is de vraag of Potwest dat nog haalt. Nee, hij haalt het niet. Hij moet lossen van de rol in de laatste bocht. En terwijl dat gebeurt, komt hier Gabi Middenboos als wereldkampioen over de streep. Tweede wordt de Spanjaard Kaldentij, derde wordt Potwest. En omtrent de vierde plaats van Matthé Pronk verkeren we nog even in onzekerheid. Dat wordt hij straks van ons. Gabi Middenboos, wereldkampioen, u hebt hem daar in beeld. Met het bekende gevaar van de voetballer die een doelpunt heeft gescoord. De vuist naar voren. En plezierige blijheid. Echt fijn voor Gabi Middenboos dat hij dit kampioenschap op zijn naam heeft gebracht. Wereldkampioen steren voor de tweede achtereenvolgende maal Gabi Middenboos. Naast hem Bruno Walraven, de erkende gangmaker die het uitstekend met Gabi heeft gedaan. Tweemaal wereldkampioen. En eenmaal derde, dat was in 1973, een uitstekende verrichting van Middenboos die nu voor het 5e jaar steer is. Over Bruno Walraven, die al zoveel kampioenen achter zijn motor heeft gehad. Geen woord extra, hij is een van de allerbeste gangmakers ter wereld. En als we regenboogtruien voor gangmakers bestonden, dan zou Bruno, die natuurlijk hier in